Emel en Oele. Hey, meneer. Dit is alweer super duur wordt. Maar we hier net eens wat beveiligingen op rijden, wat camera's of zo. Ik weet misschien wel een maandje. Zo'n maat van mij die is een boer. En die had laatst al je camera's installeren laten. Vee en beeld van Seron-beveiliging. Oh, Henk heet er. Henk. Ik weet wel waar er aan. Ik weet wel waar er zit. Ik wil er een heen, hoor. Nou, maar we gaan Zal je gewoon niet houden. Ja. Goeiedag. Jo ben Henk van Seron. Klopt. Kunnen we praten? Zie je mij binnen liggen. Mooi jongen. Goeie. Ah, goeie. Moment. Emel. Goeie. Jongen. Hoi, Oh, Henk. Doe hier eens toen een mandje. ja. Nou, ik ga maar gauw zetten. Wat kan ik van je betekenen, man? Nou, zo, ik jaren van Baken. Daar is wel wat cameraboel. Jazeker. En wat hij je dan zal hier? We hebben van alles. We plaatsen momenteel een product bij boerenbedrijven. En dat de veehouders hun veenbeeld houden kennen. Als ze plan binnen, dan kunnen ze de melkrobots in de gaten houden en de akkias halen. Het scheelt hun producteert. Ik kan je alleen wat zelf, hè? Ben ik al eens keer? Zo, alles kan je op de telefoon zien. Bliksem. Doe, Op de telefoon hoor. op de telefoon. Nou, ik zie hem nog eens. Kijk eens in mijn jongens, hè? Oké. Jij gaat staan daar. Oh, ja, hey. Dat is wel waar. Ach, heen. God, jonge machine, daarin is. Dat is een scherp beeld, ik nog. Dit is helder, dacht ik, of niet? Oeh. Nou, dan kunnen we verder kijken. Dan zien we de akkianstal. Ach, heen. Oh, heden. Ja, daar, Die staat op knap. die is die. Iemand smitten. Hoe goed belt. Dit ziet er picobel uit, maar Mooi spel. wie ben eigenlijk geen boeren, hè? Oh, dat dacht ik. Maar wat kan ik dan van hem dan? Nou, we hadden een loodske, maar hij is hartstikke duur wordt. En dat maken we een beetje beveiligen. Oh ja, jongen, dat is geen enkel probleem. Dat doen we wel vaker. Ik en binnenkort wel even een keer komen om de boel te bezien. En dan zullen we wat de mogelijkheden binnen bij hem. Nou, dat klinkt hartstikke best, jongen, net. Maar altijd wijzen. Ik kan je ook nog even wat zien letten. Ja? Van beelden die een kameraad van mij maken. Die hier kan opslaan met superduur woord. En dan dat is niet brutsen man. Hoe? Zet maar even op de telefoon. Oh. Dan kan je zien dat ze erin komen. Oh ja. Dan hadden we bivak moeten op. Ja. We zijn wel heel veel nog geleden man. En het pastuur. Zo, dan zit je met de warmbel en een boeten zien van boeten. Dan had ik een Starlight camera. En die had heel weinig licht nodig om toch kleurenbeelden te meten. Dan zullen we zien hoe ze daar uit de verf kwamen binnen. Zo, hier is ze in te laden. Hier neem ik nog een krat bier mee. Maar zo, kan je het kenteken ook goed zien. Emel en Oele.